Hashin show and you, Micheal, agus ha mi colory Micheal, Kimmer how Micheal. Ha mi greve Liam, Kimmer how heen. Well, Chanil mi garan, Han Catholic ma garan, ha colory in Kujo, ach ha Mishe kerst Homas of Amilia. Agus house agus the ven, Catchlin, Gidach Chin Rash, o Turas, the Hershin kerst. Ja, we zien aan een alpe. Son of wat aan het zien. Ga je zien aan een hele zien aan zijn wat eigenlijk geslecht niet in gaat me heen paar staan. Bij mij aan zijn arbeids zijn son een chow knowledge. Wel, we zien maar een beetje naar hier Turas erin. Bij, ga je aan de zaken. Die son vechten kunnen de weg koersen kunnen de weg arbeids machine. Ik kan haar stieren, maar een big aantal. Agus bij eentje nog. Kom je eerst nog gaat door me trouwen gaan naar beschrijven hier. Ach, mis meer gereisd zij begonnen zijn nach me holes in oorlog gekerst. We zagen het er richting de vachten gedaan aan zijn obvious. Ik zet er een naamsje, als er wel meer zijn en oren. Hug me dreg elle in oren, schach en dreg goed meer schach, van een raunen aan een jiffer oor toe. Als hij zijn de schelten jego minnetjach ze haait, als jego chown ze haan narpisch. Maar fijn het rutte machine zijn scaragi en wat een vaartbeschik. Dus machine fijn toe wie gema ulichtje als fijn meer hulsje wie kerst. Zijn dat nog roog? Wel hij kan traum orste wie smeige gerischen als toe het dagla macha vaartbesch dieriger zijn rutte machine. Ach, she root the hound given me unionsig na shard, agus can be me have me a gene of shin a riev has American. Hashin ma. Happy show here Turas agat gumod an an alapin. Oh, happy. Roy show nach ro. Van me aan een Davies 3 agus rish dan een Davies a koik. Agus va sa sounds na farapishin kujo. Get nach roans na farapishin shine ha mi kretchin. Welchen kerst? Ha she kerst. Van me aan son skielach genieensje agus son farpish van bio a levig a leor agus a gra no garish peace rosh agus peace barstoch. Agus fremishin dahuris. Je humor se va an jiffer etter na Turas anella agus an Turas show. Na malt anella agus an mod show. Well, on and doi, rahi maar fartbeschik. Bij gema eterelijkje oud, nervami aan het Davies 3 agus Davies koig. Als de fartbeschen se romi, garoan nach gleewek te genje. Garoan nach gies no truur no stoche kerret, aan skach fartbesch or Gaan je me smijgen gewel na fartbeschen shinne fijn priviges, maar na fartbeschen son shine. Agus sound zijn arpisch seromi in Turas show, wat tar gunje aan, agus was shinne shine aan een taule moor erachgal. Stoeler biele van hoe dunje, agus was shin guma etereliste. Materiaaltje, kom je dunje aan. Oh, gaan in gero figet no dicht no zorgen soosri ligt dat ik jou hou. Nerva she gavi ne hudit de genje Gina Schafferson son de fartbeschen tauschi. Son de fartbeschen had Gino had alino corona get co had all it urged. Kutjach ha eterelig more aan kutjach een Turas show agus naar vashin san open. Naar vashin aan san arpischer son een chow nosh. Tieriger san koyet hole zien. Van taule lomme laan te genje. Agus habam mar shinne vai in Turas show ach ek nu naam
sin an sa galú agus ag an náte sin an san náte sin ar san a bhád harapní go na thuid a gine ann sa chéadalach seach an tópan mar siimplid. Agus so an an dói channe mé gran nach ro a mar ábhaach má agus or bhai ábhaach má go háid leis go rééis seo a hí turas a bhai an sa galú. Bha sin áid. A chiaadúid a bhai an díobh an sa galú. sé go dearmh agus Raymond Bremner agus bhla duine óper innehalta an a bhí a cumul mád an sin. An áhuiras stácha gan bí na farpa sin na slúir I chéile ar sons gan bí duine féchin cacha chéile sa hat a dulbh farpis go farpis ach bhá má, bhá bhásach má.